Hallo, wir sind drei hier bei Lebenswasser. Wir haben wieder an meine Jeschichten angekommen. Und ich sloot af met wo mijn vader zijn weer een beetje een voetstukje was, nu mijn entscheidungen merken für wer ich wil worden in mijn leven. Als ik eerst wat samen weer, ik weer met een christelijke jugendgroep top, wo ik dan veel tijd met op gespendet heb. En ik würde sagen, een week wieder oder so, dann nahm ich Jesus an als mijn persoonlijke Herr en Heiland. En ik vond mijn mama dort en dat is een ding wat every day met dat die zijn zeer beduurd wo ihre kinderen worden zijn, wat die doen en wer die worden. Jugend, kinderen, wanneer die hun ouderen nog moe willen in de schenk twee schaffen te duidelijk laten worden, dat Jezus aanneemt, dat weten laten dat je dat gaan en dat wordt en definitely in zeeën zijn en dient om zeeën zaten. So, herzlich nachdem, was ich dann in Seminar weer, vond ik een maal wo ik een leuk met val en bevrieden ons ook. We zijn gezegend met drie kinderen in christelijke heim, wo we wat we probeeren op te stellen. En nu een van die, ons zien wie die tweede, hij is in Tulsa, Oklahoma area, hij is een jugendleider en hij schafte met de jugendtop en dat zij aan de kerk doen en we feilen ons hier dat we zo'n zin kunnen hebben. Onze dochter woont nu groot in Californië. Zij is een missionaar. En we respecten hen, we doen ons proef met wat we in huis hebben. En als onze eerste dochter geboren werd, ik kwam hier naar Krijk bezien, wo we woonden in een klein huisje door, in Seminarstad. En ik leende even dat badje even en ik zei God, geef ons de wijsheid, de genade, dat we ook kunnen trainen die wezen. Ik dank dan voor den zien wat de loten deed en zo'n strome baby en onze Leute. Zullen we een kind wat als auch Strom in, aber sie dort wenig Geluids mehr und nicht gut so leicht, dass sie bedrohen, nicht gut so leicht, dass sie was von sich merken. Sie wird Mittagsschlaf holen und wenn sie schwierig wird, spielt mit was sie dann im Bad hat, dass wir ein gewünschtes Baby. Sie wie auf Englisch so ein Go-Getter, was about vollbringen wird. Ik weet, zij deed de 11e en 12e klas, deed zij in een jaar tegelijk en dan had ze over nog een arbeid, wat zij moest tevreden zijn. Zo zij weer een übernemende jaar. Als zij zich getroffen leidt, dan komt zij en zei ze, Mom, ik wil weer met die reden. En Luther met dat. Dan zei ze, ik zie niet helemaal de maal die was wat je dachten wie ik weer. Ik wil dus om te worden vragen. Ik ga dingen gedaan wat ik niet proef met ze, maar ik wil van je weer anders en ik wil een andere maal worden. En zij deed ook. Zij merkt op. Zij merkt de onderscheid van wat die verloren tijd weer. Zij weer definitely een jaar wat voor een herrenshofen en zij weer
zij weer proef met wat zij kunnen voor den Herrn doen. En zij hadden arbeid in Kansas, lerarin. En een dag vond ze mijn zusje. Dad, zij vertelde ons een beetje waar dat ging en zo weiter. En ze hadden de leraarsmeeting en gebedstunde door en ze moesten voor den weten wat er aan ihre Seite stond. En zei ze bloß op Stelles zu zichzelf, Heilige Geist, ja, mir bloß de weer wat er mir al fehlt. En aan Lothar kwam hij mir al nur aan en zei ze, oh, is die allemaal zo krijg? Woord voor woord wat mir fehlt. Zei ze, Dad, ik weet niet meer wat ik gebed heb. Dort zei ze weer. En in September 16, 2016 dan weer ihr Bruder zijn Geburtstag en zij kwamen naar huis voor dort. En als we dan eens vorig jaar in zijn afvoering nog Grofras van de wijf waren, dan loven ze me nog wat ik immer hier naast ihre Mama. Ze loven me dafür en juist ze ons nog werden raus en zei ze, Mom en Dad, ik zie graag wat God me wil gaan. Die in Overs, dat we er zo bij hoofd hier niet, met eens vond je nou van Kansas en vraagt zo als we wollten, oder als we al van Ashley hier gaan. Mama pikt wat op dat phone op en zegt wat je er al antwoorden. En krijgt dan komt de politie op de haven op en vragen ze als we naar Ashley Wolf gaan doen. Dan zeg ik, ja, ik zie de foto. Zegt hij, der heeft een accident gehad. Zij merkt het niet. Doch dat is een weide wat ik geen man zou gaan. Dat is een weide wat ik hoop dat geen vader en geen moeder durf vallen. Een ding wat ik vraag vaders, dat je tijd met je kind hebt. Spannend. Weet je wat is zijn? Wanneer je een kijkt dan, kan de Jezus aan je zijn. Zij je broer met je kind, er zijn je kind broer met je. Wanneer de hemel ving, daar je.